Ik ben Erik Scherder, hoogleraar klinische neuropsychologie aan de Vrije Universiteit te Amsterdam. En ik hou me in mijn onderzoek bezig met het zo optimaal mogelijk laten functioneren van de hersenen over de hele levensloop heen. Dus ook voor die van kinderen. Ja, kijk, weet je, het is zo ontzettend jammer hè? Als je kijkt naar de prachtige ontwikkeling van de hersenen van uw kinderen. Dan moet u denken aan de witte stof, de verbindingen en de grijze stof natuurlijk ook. De hersengebieden, maar vooral ook die verbindingen, die contactpunten, de complexiteit, dat wilt u graag voor die kinderen. Nou blijkt uit studies, heel voorzichtig over zijn, dat met name die gebieden wel kwetsbaar zijn. En dat is heel jammer, want die gebieden, bijvoorbeeld de kleine hersenen, en die kleine hersenen is niet alleen belangrijk voor motoriek, maar ook voor cognitie. Denkt u aan geheugen, aan uitvoerende functies. Precies die functies die u voor uw kinderen zo optimaal mogelijk wilt krijgen. Nou die gebieden blijken toch wat te lijden te hebben onder het alcoholgebruik. Wat ontzettend jammer als je die hele leven nog voor je hebt en je wil die kinderen zo optimaal mogelijk de kans geven. Die ontwikkeling van het brein betekent, met name frontaal, dat die kinderen nog niet hun eigen controle hebben, hun eigen rem voldoende hebben ontwikkeld op hun gedrag. Wat heel logisch is en volstrekt normaal. Dat betekent dat u de prefrontale cortex bent van uw eigen kinderen. En dat u kunt zeggen, nee, tot zover. En niet verder. Ik help je, ik kijk naar je eventuele zorgen. Laten we vooral niet beginnen aan al die drank, want we weten inmiddels wel dat dat niet positief is voor jouw eigen hersenontwikkeling. Als onze kinderen een optimale kans krijgen om hun hersenen echt goed te ontwikkelen, dan bouwen zij aan een cognitieve reserve. En dat betekent, u weet hè, uw kinderen worden oud, hè? Die gaan oud worden. En dat betekent als ze een hoge cognitieve reserve hebben, dan zijn ze later beschermd, 5-6 jaar ongeveer, tegen het ontstaan van ouderdomsziekten. Wie wil dat nou niet? Nou, dus mijn boodschap is, zorg dat die kinderen gewoon niet gaan drinken.